Daar komt hij, dames. Hallo allemaal, ik ben Niels en ik ga met deze dames, Amy en Sanne, Frederike en Amy, gaan we jullie het dansje aanleren van het hele leuke liedje Kees Kikkert. Daar gaan we. We beginnen met het refrein. Dat is 2 kikkersprongen en een V-stap. Een V-stap is met je voeten naar wijd en weer in. Dan nog een keer 2 kikkersprongen, een stap draai en 3 keer klappen. We gaan het nu laten zien. Daar komt die dames. En spring, hop en wijd, wijd, in en spring. Hop, spring, hop en stap, draai, klap, klap, klap. Heel goed. Dan gaan we nu het eerste couplet doen. Dat is een stapsprong naar rechts en naar links. En een grapevine, dat is met je voeten zij, achter, zij, sluit. Daar komt die dames. En stap, sprong, zij, achter, zij, sluit. Stap, sprong, zij, achter, zij, sluit. Heel goed. Dan gaan we nu het tweede couplet laten zien. Die lijkt een beetje op het eerste couplet, maar in plaats van de grapevine doen we nou een 3-stapsdraai. Daar komt die dames. En stap, sprong en draai. 2, 3, sluit en stap, sprong en draai. 2, 3, sluit. Heel goed. Dan gaan we nu het derde couplet laten zien. Die is wel heel anders. Daar zit een bounce in. Dat is door je knieën met goed je ellebogen omhoog. En er zit nog een best een moeilijk pasje bij. Dus schop, wip, wap, klap. Schop, wip, wap, klap. Dat gaan we nu even laten zien. Daar komt die dames. En 1, 2, 3, 4. Schop, wip, wap, klap. En 1, 2, 3, 4. En schop, wip, wap, klap. Heel goed, dames. Komt-ie. En we beginnen straks met de stapsprong, hè? Komt-ie. En 1, 2, 3, 4. En hop. Hop, grapevine. Zij, achter, zij, sluit. En hop. En hop. Zij, achter, zij, kikkersprong. En hop. Hop. V-stap, wijd, wijd, in en hop. Hop. En stap, draai, klap, klap, klap en hop. 3 staps, draai, draai, 2, 3, sluit, hop, hop. Draai, 2, 3, sluit en spring, spring. Wijd, wijd, in en spring, spring. Stap, draai, klap, klap, klap en bounce, schop, wip, wap, klap en bounce, schop, wip, wap en weer springen. Kikkersprong, wijd, wijd, in en spring, spring. Schop, draai, klap, klap, klap en armen op. Yes!